Nou, goeie. Goeie. Gaat het goed? Ja, wel aardig. Ja? Ja. Trekkers ben wat eng nou, maar zodat het braaf. Ja. Dit was vaker. Ja. Ja, ze steert daar en ik rijd daar, dus ik ga hier tijker in de Wikkerdel. Oké. Dat, Dit is die grote hobby? ja. Ja, en dit is mijn eigen hinder, dus dat zal helemaal mooi. Ja. Haast wel lang. Haast niet nou. Dat nog net zo heel lang. Nee. Nee. Maar best wel vertrouwd met hem. Ja. Is dit night work of zo? Of, Nee. Nee, dit is gewoon vrijdag. Ja. Dat, Komt het terug door corona dat het hier het haast? Of, Nou, door de corona ben ik mijn werk kwijtraken. Oh nee. Ik ben momenteel iets zoals ziek. Volgende week ga ik proeven in bij Snoek in Grauw, puurgroen. Dus dan ga ik in de tuin. Ik blijf boetenwerk in. Dat is wel het meeste wat bij mij past. Ja, je hoeft mij net in het kantoor te zetten. Dat komt net goed. Nee. En dan ga ik nog tijd voor haar roer. Dus dat is ook heel belangrijk. En wat voor werk die is het? Ik werk er tussen de hinders. Ik heb haar bij mijn vorige baas gekocht. Oké. Ja. Ach. Zo koe ik haar al. Ik riede haar daar ik. En ik dacht, dit hinder, dat mat ik haar. Ja? Dus had de mem haar de geld bij betalen. Sure. En toen heb ik mijn eigen hinder. Dus maar dat best helemaal hindermees. Ja. En wat is die grote dream dan? Nou, mijn grote droom wie om mijn eigen te hebben. Dus die heb ik nou. En toen heb ik de nieuwe droom om een val erbij te houden. En ze is drachtig. Dus ik heb mijn droom al. Ja joh. Ja. Het weer net helemaal wat ik heb hoor. Ik wil een echte Fries ha, maar nu heb ik een heel Fries. Dus dat is Oh, er zit wat Fries in. Ja, deze is voor de held Fries en de andere held is een Russische oorlogstrotter. Natuurlijk. Ja. Ja. Oké. Ze had het karakter van een Fries, maar ze kunnen alles kijken wat langer uithouden. Ze kijkt wat meer pit achter. Dat past wel bij daar. Ja. We hebben gewoon een goed gevoel bij elkaar. Natuurlijk jakkert het tussen tronnen wel wat, maar ja, er zit gewoon een goed gevoel bij. En dat is het belangrijkste. En hartstikke een vreun? Nee. Dat past er net bij? Nee. Nee, hij kijkt geen zin in. Dat voldoet me wel alleen. Voor de toekomst ik net? Nee. Alleen is ik best. Man, hij heeft dan niks van, hè? Oh. En wat zijn jullie nog doen? Ik zit nou daar nog in en we gaan naar een oefening. We hebben nu wel les. Ik heb 2 weken geen les gehad. Ik ben er 2 weken alleen afgevallen. Nee. Ja. Ik hier les van de knibbel, ik kon er net opkomen. Oh, dat is lastig. Ja, het is ik mijn hele klims aan heeft. Maar daar is er geen angst aan hoe hoor. Nee, je stapt weer op en je gaat weer verder. Ja, zodra je bang wordt, dan is het hoor. Dan kun je meteen wel ophouden, dan wordt het niks meer. Dus ze moet nog aan het werk? Ja. Ik denk net dat ze er heel vrolijk van wordt, maar Nee. nee. Ik vind het wel noffelijk bij de rest in bouwen. Nou, ik succes en maar even lekker trainen. Ja, komt goed. Succes ermee. Dank u wel. Oké. Hoi.